Charlène. Ik ben Juliette. En wij gaan konijntjes knutselen. En dit hebben we allemaal nodig. Ik maak 1 konijnenkont. Ik wikkel nu het eromheen. Hij is dik genoeg, dus nu maak ik een knoopje. Ik ga nu knippen. Ik heb nu hier geknipt en daar geknipt. En nu kan ik er vanaf halen. Wauw, echt mooi. Ga ik hem kort knippen. Ik ga hem borstelen met een klein borsteltje. Het watje wordt het staartje. Ik ga nu voetjes maken. De voetjes zitten vast. Ik ga konijntjes maken van pompoms. Eerst plak ik de 2 pompoms aan elkaar. Ik knip nu oortjes. Ik plak roze vilt op de oortjes. De oren zitten daarop en nu ga ik de oogjes plakken. En ik heb ook nog een neusje. En een roze staartje. Je kunt hem in een plantenpotje stoppen of op een haarclipje zetten. Ik ga een wortel maken. Zo zijn ze geworden. Zullen we een reuze konijn maken? Ja!
je gratis op ons kanaal.